De Nursing Policy Body, RAFESU, heeft een van haar taken gerealiseerd, zegt voorzitter Carol de Baas. Vandaag vond namelijk de overhandiging plaats van het strategisch beleidsplan van RAFESU aan het ministerie van Volksgezondheid. De Baas stelt dat er veel werk verzet is om het beleidsplan voor elkaar te krijgen. We mogen zeggen dat de input die wij gegenereerd hebben vanuit jullie, vanuit het veld, enorm heeft bijgedragen tot het schrijven van dit plan. En ook de input van de leden van de RAFESU, die heeft ook enorm bijgedragen. Daarom staan we vandaag hier, ik sta jullie zitten hier. Wat is het belang van zo'n strategisch plan? Het belang van een SPN, noem ik het, is dat het ons de richting helpt geven voor de komende 5 jaar. We hebben dat houvast. We weten precies wat we willen. In dit plan zijn er 6 prioriteitsgebieden belicht. En over die 6 prioriteitsgebieden gaat mevrouw Wallerlei ook dieper op ingaan in haar presentatie. Voor deze 6 gebieden zullen we ook het veld nodig hebben om ons daarin te ondersteunen. Om de activiteiten die daaruit zullen voortvloeien te laten implementeren in het veld. De Baas geeft aan dat de implementatie door alle actoren gezamenlijk gedaan moet worden. Echter blijkt het dat het vaak genoeg niet duidelijk is hoe de gestelde doelen bereikt moeten worden. Daarom moeten de handen in elkaar geslagen worden. Minister Omar Ramadien van Volksgezondheid geeft aan dat het rapport veel toegevoegde waarde heeft voor het ministerie, maar in het bijzonder voor de gezondheidssector. Als u kijkt naar ons herstelplan bijvoorbeeld, gezondheidszorg, herstelplan, dan gaat u ook direct zien dat wij in principe ook binnen de verschillende programma's, de verpleging, de verpleegkundige sector hebben meegenomen. En ik weet dat er ook directe en indirecte betrokkenheid is in het herstelplan om in elk geval de richting voor de komende periode te gaan bepalen. En het strategisch plan zal ongetwijfeld het herstelplan en het beleidsplan van het ministerie helpen om die richting juist te bepalen. Het is volgens de minister belangrijk dat de issues binnen het zorglandschap aangekaart worden, maar dat er ook een plan is om deze zaken op te lossen. De bewindsman geeft aan dat het een strategie van het ministerie is om de zorgsector te gaan rationaliseren. Het beleidsplan komt hierbij daarom goed van pas.